Kleine Dirkie had een hondje door een auto overreden, met gebroken poot in straatgewoel gevonden. Met twee houtjes en een stukje van een oude gonjezak had hij het pootje eerst gespalkt en toen verbonden. Daarna had hij het dier heel zacht opgepakt en thuisgebracht, doch vervuld van stille angst en diepe zorgen. Zij die mormel had ook uitgekeken voor jouw verstak en het voorzichtig in een zolderhoek geborgen. Als hij boterhammen kreeg, verborg hij iedere keer een stukje voor zijn zieke kameraad onder zijn kieltje. En dan sloop hij op zijn tenen met een kopje zonder oor naar de zolder en zei: vreet nou maar, slemieltje. Hekkie keek hem nou en dan met zijn kopje scheef is aan. De filantropie kon het mormel niet verwerken. Toen hij op een keer wou blaffen, siste Dirkie: houd je bek. Je legt zo uit je pensioen als ze het merken. Op een keer kwam Hekkie onverwacht zijn poot nog in het verband de kamer in. Een hondje laat zich niet verbieden. Moeder zei: nou is de boot aan, kijk me zo'n scherminkel aan. Het lijkt verrachtig wel de Joodse invalide. Van wie hoort dat stuk gespuis? Straks heb ik artes in mijn huis. Dirkie stamelde, hij kon het amper zeggen. Toen hij onder een auto lee, dacht ik neem hem even mee. Anders hadden ze hem zomaar laten liggen. Als hij binnen de deur mijn huis niet uit is, gaat hij in de plomp, verklaarde ma. Dat is wat voor mij die nare kringen. Toen zei pa gedecideerd, wanneer zijn poot genezen is, zal ik hem persoonlijk naar het asiel toe brengen. Dirk zei liefdevol: nou teef, de eerste maand ben je weer safe. Intuïtief was hij van de patiënt gaan houden. Moeder schamperde zich open: geef u Hector een stukje kreeft. Man, je moet de villa voor hem laten bouwen. Kleine Mientje, het jongste zusje, noemde Hekkie smalend viezerik. Dan hulde Dirkie zich in hooghartig zwijgen. Soms werd het hem wat al te machtig en dan kreet hij treiterkop: wat is vies, kijk jij maar liever naar je eigen. Eens beet Hekkie Miesjes pop, het meisje gaf het beest een schop. Dirk vloog op en loeide valse salamander. Raakt het beest dan nog eens aan, dan zal ik je even kreupel slaan. Als die slaagrecht is van mij en van geen ander. Hekkie leefde ongestoord, te midden van conflicten voort. Schoon onbewust dat ze de oorzaak was van rampen. De een vervolgde haar met haat, de ander werd een kameraad. Het huisgezin had zich gescheiden in twee kampen. Het pootje was weer gecureerd. Dirkie had de hond geleerd mooi te zitten. En nou was hij reuze brani. Vader zei soms: klein serpent, zo'n beest is toch intelligent. Ja, zijn moeder gaat ermee naar Sarasani. Na 6 maanden stille oorlog had het noodlot zich voltrokken. Hekkie had iets raars gedaan in moeders kamer. Bertus, het oudste broertje, zag het en riep: kijk eens wat een zwijn op de trapenstoelen moe. Hij greep een hamer, wierp hij Hekkie naar zijn kop. Het beestje schoot schuimbekkend op, viel toen neer. Op dat moment kwam Dirkie binnen, bleef als vastgenageld staan, keek lijkwit zijn broertje aan. Niemand wist toen wat met Dirkie te beginnen. Zacht als was het een kostbaar kleinood, heeft toen Dirkie het verstarde beest naar zijn hoekje op de zolder meegenomen. S'avonds in het donker groef hij in het Vondelpark een kuil, in een eenzaam laantje onder riepe bomen. Met een snuitje bleek als was, lei hij Hekkie onder het gras. En zij trillend beide oogjes toegeknepen: Hekkie, het was niet mijn schuld. Mensen hebben geen geduld. Arme dier, ze hebben jou thuis nooit begrepen.